De sneeuwval van zondag, zoals hier op de beelden vanuit Schiedam-Noord is te zien... ...heeft op heel wat plaatsen voor plezier en overlast gezorgd. Het plezier was er vooral voor de kinderen die dan ook gretig gebruik maakten van de sneeuw. Zo konden ze met hun slede hellingen af, er werden sneeuwpoppen gemaakt... ...en natuurlijk ontbraken de sneeuwballengevechten ook niet. Het wegverkeer beleefde minder plezier aan de sneeuw. Zo waren de snelwegen slecht bereikbaar en raakten auto's van de weg. De auto's hadden ook moeite met de diverse bruggen in de steden... En ook voor het amateurvoetbal was de sneeuw een grote slag, want alle wedstrijden werden afgelast. In Schiedam is zondag uiteindelijk zo'n 9 centimeter sneeuw gevallen.